Goedemiddag allemaal. Van harte welkom bij deze allerlaatste uitzending van Meis op Zondag. Ik voel me bijzonder vereerd dat ik na precies 10 jaar twee prominente gasten aan tafel heb. Namelijk onze eigen burgemeester Paul de Pla en onze commissaris van de Koning van Brabant, de heer Wim van der Donk. En zoals gewoonlijk is ook live muziek en deze keer van het trio Bestevaar. Ik vraag voor allen een hartelijk applaus. Welkom, heren. Ik zal gezellig beginnen. Want ik zit hier met, ik zei het al, twee prominente gasten aan tafel. En met twee rasbestuurders. Uw commissaris heeft vorig jaar de lokale... Nee, niet de lokale. U bent de beste bestuurder van Nederland. Na 2 keer Abu Talib. Ja. En hier zit onze burgemeester die de best bestuurde gemeente heeft. Ja. Dezelfde tijd. Ja, goed. Mag ik u als eerste vragen van waar moet je aan voldoen om dat voor elkaar te krijgen? Ik heb eerlijk gezegd alleen maar een idee bij benadering. Het is een jury-sport, heb ik begrepen. Dus er is een jury die gekozen via internet stemmen verzameld. En dan word je voorgedragen en dan sta je op een lijst. En op een gegeven moment gaat dat in een soort eindfase waar je nog 3 of 4 nominaties over hebt. En dan is er nog een keer een stemming. Dus ik was een aantal jaren tweede, Abu Talib. Nou, dat vond ik helemaal geen fout lijstje, laat ik maar zeggen. En dit jaar mocht ik het zijn. Ja, dat is een grote eer. Want je bent voorgedragen door je collega's, dus dat voelt eigenlijk wel heel goed. Ja, maar zij beoordelen dat natuurlijk. Naar aanleiding van een aantal criteria, kent u die? Nee. En wat denkt u dan? Waarom u het gewonnen bent? Het juryrapport, of de jury heeft wel een paar dingen gezegd. Dat ik denk dat mensen misschien hun stem mogen motiveren. Daar stond, heb ik begrepen, in dat ik in mijn optreden op een aantal dossiers, waar ik een lijn vastgehouden heb en zichtbaar een lijn vastgehouden heb en uitgevoerd heb, samen met vele anderen uiteraard. Ja, dat herkende ik wel, dat ik dat een paar keer gedaan heb. Maar het is met al die lijstjes, het is natuurlijk heel goed. Het is leuk om dat een keer mee te maken. Maar je weet dat besturen in essentie natuurlijk altijd samenwerken met anderen is. En ik denk dat ik dat ook wel kan. Dat ik erg open ben, zoals bijvoorbeeld ook met uw burgemeester, heel plezierig. We vinden elkaar snel, hebben een half woord genoeg in Brabant af en toe. Dus het team Brabant is op orde. Nou, als ik dan een keer die eer mag krijgen, is dat prachtig voor mijn moeder. En dan gaan we daarna weer verder. Ik denk dat u veel te bescheiden bent. Want ik heb natuurlijk toch wel gelezen wat anderen daarover zeggen. Okay. En daar kwam uit dat u zeer inspirerend bent. Dat u verbindend bent. En omdat u met oplossingen bezig bent voor die moeilijke dossiers. Ja. Wilt u met mij even vertellen wat die moeilijke dossiers zijn? Nou, er zijn heel veel moeilijke dossiers. Ik was gisteren de hele dag op pad in Luiks-Gestel en Someren, een jaar na die vreselijke hagelbui. Ik weet niet of u dat meegekregen heeft. De meeste Nederlanders helaas niet, hè, want het was heel lokaal. Het was de avond van de Brexit-verkiezingen. In Luiks-Gestel? Ja, bij Gijk, hè, en ja. Ook Someren. Daar zijn echt voor miljoenen, tientallen miljoenen, 100 miljoen misschien zelfs wel schade. Het is echt niet te geloven. Al die kassen kapot. Nou, dan zie je dat we op de een of andere manier toch voor elkaar moeten krijgen dat die mensen weer aan de gang kunnen. En dat is vaak ingewikkeld, want het gaat om veel geld. Het gaat om de vraag, gaan we nou door op dezelfde manier of moeten we een nieuwe oplossing? En dan ben ik echt heel aangenaam verrast door de veerkracht van die ondernemers, maar ook van die samenlevingen. Men heeft elkaar enorm geholpen. Je moet zich realiseren dat volgens mij in die dorpen geen dak meer heel was. Hè? Dus het was echt een enorme ramp. Het kabinet wilde dat overigens niet erkennen. Daar ben ik tot op de dag van vandaag een beetje verdrietig om. Als het op de televisie was geweest die avond, wat het dus niet was vanwege de Brexit. En als het in de Randstad gebeurd zou zijn, denk ik dat de aandacht iets groter zou zijn geweest in Den Haag. Maar goed, we hebben het voor elkaar gekregen en ik ben er trots op, vooral hoe die mensen dat zelf ook gedaan hebben. Dat is echt Brabant op zijn best, zou ik zeggen. En wordt die schade niet Nee, deels niet. Nee, er zijn heel veel van die dingen. Was het nou storm, was het hagel, was het eigenlijk wel hagel? Het waren zulke ijsbollen. Hè? Het is een wonder dat er geen dooien gevallen zijn. Echt een wonder dat er geen dooien gevallen zijn.
Nou, dan vind ik het knap hoe we toch linksom of rechtsom weer dat met elkaar weer op de rit hebben gebracht. Maar er zijn heel veel lastige dossiers. Brabant gaat goed. Hè? We hebben veel dingen die goed gaan. Onze economie gaat goed. We hebben, denk ik, ook nog behoorlijk onze sociale veerkracht op orde. Maar er zijn wel opletdingen. Dus er zijn lastige vragen. Dus jij, Wimman, het keek natuurlijk ook terug. De verkiezing van zeg maar, datgene wat er in 2016 aan de hand was. En daar was het vluchtelingendossier natuurlijk een enorm groot dossier, een lastig dossier. Ja. Nou, dat is daar, een van die moeilijke dossiers. Dat was ook daar heb je als commissaris je nek op uitgestoken op een manier en ook de gemeente bij elkaar weten te brengen. Ja. Wat echt wel, wij zeggen, illustratief is voor datgene wat men jou toedicht, namelijk inspirerend, voor de troepen durven staan en mensen bij elkaar brengen. Dus ik vind dat dossier... Dat was er ook eentje. Wat daar vooral van belang was, dat mij gevraagd werd druk uit te oefenen. Door de nationale regering. Ik weet nog goed dat we met de commissaris en met de minister moesten komen. Tussen 6:30 en 8:30 op een maandagavond. En toen we zonder broodje weer buiten stonden, zeiden we... nu gaan we het doen voor de regering. Maar ik vond, ja, druk uitoefenen is één ding. Maar je moet mensen ook een handelingsperspectief bieden. Hè? Dus je kunt wel zeggen, je moet het doen. Maar als je niet kunt. Dus we hebben ook geïnvesteerd in hoe kun je het dan doen. En dat was ook wel de solidariteit onderling dan weer. Tussen steden en onderlinge gemeenten. Kijk, niet iedereen heeft een oud leeg klooster in zijn gemeente staan waar het kon. Nou, op sommige plekken kon dat wel. Dus dat hebben we inderdaad met elkaar ook gedaan. Maar goed, het is inderdaad wel zo dat je dan af en toe moet zeggen... jongens, nou heb ik het allemaal eens gehoord, zo gaan we het doen. En dat, ja, dat is dan blijkbaar opgevallen. Maar ik vind het eigenlijk... Kijk, ik zeg altijd, besturen in Brabant is niet zo ingewikkeld, want iedereen doet mee. Het is echt teamwork in Brabant. En dat meen ik ook echt van harte. Dat ik dan de credits een keer krijg is leuk. Verdien je ook wel. Maar dat is wel voor die stijl die ik ook echt bewust zoek. Nou ja, wat ik van mensen hoor, u praat met Jan en Alleman, om het nou maar oneerbiedig te zeggen. Zodat u veel weet waar u moet zijn. En u zegt, Kafka bestaat. Ja. En misschien is dat nog even goed om dat uit te leggen. Nou, ik krijg veel brieven. Van burgers, ondernemers, van mensen die echt vastlopen. En nogmaals, soms kun je echt niks doen en soms is het zoals het is. Maar er zijn wel gevallen waar ik dan zeg, ja, maar jongens, kom nou eens even om tafel. Moet dit nou zo? Hè? Kan het niet even wat anders? En ik ben altijd van de afdeling, als je met elkaar praat, gaat het beter dan wanneer je over elkaar praat. En we hebben nogal wat systemen gebouwd in dit land. Hè? Dus veel zit vast in systemen. En dan durven mensen amper meer de mensen achter het besluit te zien. En soms helpt dat, maar het is vaak... Nou ja, om één voorbeeld te noemen. Wij zijn als provincie een aantal jaar geleden begonnen met mensen die een klacht indienen. Bellen we. En wat blijkt? Burgers zijn net mensen. Ja, die willen gewoon gehoord worden en die willen uitleggen. Wij schrijven hele moeilijke, ingewikkelde brieven. En soms is er dan een allerredelijk zeggen, oh ja, oké, als het zo zit. Maar ik kom ook al situaties tegen waar ik echt gezegd heb, jongens, kijk nog eens even opnieuw. Want zo, dit is echt onredelijk hoe we die mensen behandelen. Ja. En dat kan over van alles gaan. Dus je hebt een soort ombudskar, heeft de burgemeester ook in een stad. Nou ja, ik wil nu eigenlijk ook even naar de burgemeester toe. Want, ik maak al een bruggetje voor u. Dus, jullie zijn allebei, staan bekend als zeer toegankelijk voor... de bevolking. En eigenlijk dacht ik, u heeft natuurlijk de burgemeester geïnstalleerd. Ja. Want hij wordt benoemd door de Kroon. Ik heb hem beëdigd, om precies te zijn. Beëdigd. De installatie vindt door de raad plaats. Ja, dus even precies. Ja. Maar wij moeten succesvol burgemeester nou aan voldoen. Er zijn natuurlijk ook criteria voor. Wat vindt u het belangrijkste? Nou, dat hangt... Er zijn natuurlijk een aantal, volgens mij is het 80% persoonlijkheid, om het eerlijk te zeggen. Dat gaat inderdaad om zaken weten te verbinden, dingen durven te doen, voor de troepen durven te staan. Leiding geven met anderen, met de raad, met het college, met de rest van de stad, het bedrijfsleven. En het hangt ook wel een beetje af van wat er in die stad nodig is. Dus er is ook daar weer, kijk, een goed leider. Een van de mooiste boeken over leiderschap is ooit geschreven door Aaron Wildavsky. Een politicoloog uit de Verenigde Staten. En dat ging over Moses. Moses as a political leader. En in dat boek wordt eigenlijk, of het, daarna is er ook weinig verstandigs meer over leiderschap geschreven, vind ik, veel van die flutliteratuur. Maar hier wordt echt gezegd, een goed leider kan zijn repertoire variëren. He, doet niet altijd hetzelfde. Analyseert goed wat nu nodig is en kan dat ook leveren. Dus geen one-trick pony zijn. Dus een breed repertoire hebben, goed inspelen op de situatie en goed luisteren. Dus goed de antennes open hebben, goed voelen van wat er nodig is. Ja, en verder, een goede burgemeester is dus stevig op een aantal dossiers. Je bent toch burgervader.
Maar ook iemand die soms nee moet zeggen. Hè? Dus... Ja, nou ja, daar zijn misschien ook straks nog wel wat kanttekeningen bij. Maar... Altijd, hè? Ongetwijfeld. Waarom Breda de beste bestuurde gemeente? Want dat was tegelijkertijd met de beste bestuurder. Ja, het heeft dezelfde relativering zoals de commissaris die aanbrengt... waar het gaat over de best bestuurde gemeente. Want dat is eigenlijk voor een deel natuurlijk ook de vraag... waar let je eigenlijk op? Maar ze hadden dit keer nadrukkelijk gekeken op de rol die de gemeente speelt in de omgeving... laat zeggen, hoe kun je andere gemeenten meenemen? Hè? Je ziet soms een beetje de discussie, de strijd tussen stad en Ommeland. Met een discussie altijd van, er is te weinig oog voor de problematiek in de kernen rondom de stad. Nee, al het geld gaat juist naar de kernen rondom de stad en ze werken niet samen. En daar staan gemeenten bijna met de rug naar elkaar toe. En ik vind dat we hier de afgelopen, en dat is echt al natuurlijk begonnen met Peter van Velde, die de luik heeft opengezet naar andere gemeenten. Dat ze echt in staat zijn geweest om die verbinding met de regio veel sterker te maken. Vroeger werd ze gezegd dat Geitje en Breda kunnen ze alles zo goed dat ze zelfs samenwerken in een eentje doen. Dat beeld is de afgelopen jaren wel heel erg gekanteld. En ik denk dat we in het kader van de discussie over de best bestuurde gemeente, dat men daarna heeft gekeken, omdat in de huidige tijd, waar zoveel opgaven op gemeenten afkomen, en we noemen dat in het sociaal domein, maar dan gaat het bijvoorbeeld over de mensen met verwacht gedrag, de jeugdproblematiek, et cetera. Dan moet je per definitie over je eigen gemeentegrenzen heen kijken. Moet je het met elkaar aanpakken. Nou, eigenlijk zoals we het nu ook doen met Fort Oranje aanpak. Het ligt toevallig in Zundert, maar we pakken het als de hele regio op. Want we laten Zundert niet in de kou staan. Nou ja, u bent veiligheidscoördinator. Hè? En ik heb begrepen dat u uit de raadsvergadering afgelopen donderdag weggeroepen bent. Want we gaan nu toch heel langzamerhand even naar wat moeilijke dossiers toe. Hoeveel contact hebben jullie samen? Dat wil ik eerst vragen. De commissaris met de burgemeester. Veel. En ik denk dat we elkaar wel wekelijks linksom of rechtsom wel zien. Gemiddeld wekelijks één keer. Maar zijn er soms van die weken. En we hebben afgelopen week hebben we elkaar gezien in Tilburg bij de Taskforce. Ja. We zien elkaar aanstaande dinsdag bij Brabantstad. We zien elkaar nu. En de telefoontjes tussendoor. Ja. We hebben tegenwoordig natuurlijk allerlei middelen om snel met elkaar te communiceren. Ja. En ook daarvoor geldt weer, je weet ook wanneer je elkaar nodig hebt. In sommige discussies heel even bellen. En dan is het vrijdagochtend. We hadden donderdagavond gemeenteraad, vrijdagochtend. Even op weg naar Utrecht even bellen om even bij de commissaris ook bij te praten over datgene wat er in Zundert speelde. In afstemming natuurlijk met de burgemeester van Zundert, want die is in de lead. Maar wel even zorgen dat we als Brabant van elkaar weten waar we aan het doen zijn. Nou, toen heb ik dat. Ik heb dat natuurlijk een beetje gevolgd hoe dat gegaan is. Maar de burgemeester van Zundert moest onder politiebegeleiding uiteindelijk naar Fort Oranje te. En het stadhuis was gesloten omdat ze bang waren voor boze bewoners. En dan vraag ik u, is dit te laat gebeurd? Volgens mij is. Er stond natuurlijk in de stem. U was beide overigens veel in het nieuws de afgelopen weken. Maar dat met Fort Oranje, van hoe heeft dat nou zo ver kunnen komen? Want er stond ook met meneer Engel, die camping beheert, er stond ook dus een interview. Heeft de gemeente dat te lang gedoogd wat daar gebeurde? Wordt zo'n meneer onder druk gezet door criminale bendes? Volgens mij moeten we oppassen dat we hier, want het dossier speelt nu op verschillende terreinen. Dus we kunnen ook niet, laat ik zeggen, alles zeggen. Maar het enige wat het begint even met de constatering dat we in Brabant iets te veel recreatieparken hebben voor de vraag op dit moment. Dus er is een verzadigde markt. En dan is het heel erg lastig als je niet oppast. Wat gebeurt er met recreatieparken? Niet alleen in Zundert, maar ook op andere plekken. Waar eigenlijk geen vraag meer is zoals die er vroeger wel was. Nou, wat gaat er dan gebeuren? Wat je dan ziet gebeuren is dat sommige criminelen denken, hé, dat is handig, zo'n recreatiepark, want daar ben ik eigenlijk bij, onder de radar kan ik daar verblijven. Niemand die me ziet, niemand die me opmerkt en ik ben even een tijdje uit beeld. Tweede wat je ook ziet gebeuren is dat sommige mensen denken,
ik heb een probleem, want ik heb huurschuld of ik ben uit mijn huis gezet. Waar kan ik even tijdelijk verblijven? Hey, op zo'n camping kan ik even tijdelijk verblijven. Soms heel legitiem, soms heel logisch. Maar als je dat allemaal bij elkaar brengt, dan ontstaat er een situatie die soms onbeheersbaar is. En als je dan ook nog een exploitant hebt die op een gegeven moment zegt, kom allemaal maar. En je hebt dan ook nog eens een keer de instroom van arbeidsmigranten. Omdat natuurlijk ook veel mensen uit Roemenië, Polen en dergelijke hier op allerlei plekken werken. Dan krijg je een soort mix van elkaar op zo'n camping die het heel onbeheersbaar maken. En die het heel, onprettig maken, om het maar even heel voorzichtig uit te drukken. Die het gemaakt hebben totdat het nu is. En dat is niet te tolereren, want het is geen camping meer. Het is gewoon een probleemwijk. Het is geen camping meer, maar het is gewoon een vrijplaats van maatschappelijke ellende. En dan moeten we ingrijpen met het oog op de belangen ook van de mensen die daar, zitten. En die in hun zwakte en in hun zorgpositie wel heel erg gemakkelijk, een prooi zijn voor de georganiseerde criminaliteit. Hadden we daar eerder in moeten grijpen? Volgens mij is burgemeester Leni Poppen daar al heel lang mee bezig. Maar het geeft ook aan hoe lastig het soms is met wetgeving die niet ons in staat stelt om op zo'n specifieke probleem als op een camping goed in te kunnen grijpen en snel in te kunnen grijpen. Omdat dit soort situaties eigenlijk ook van recente, relatief nieuwe ontwikkelingen zijn. En de wetgeving wat dat betreft natuurlijk altijd een paar jaar achter loopt. Hè. Ook daar zijn hele mooie boeken over geschreven. Wim en ik kennen elkaar overigens van de Universiteit van Tilburg. Dus wij weten dat soort boeken weten wel te vinden. Maar nu in de praktijk brengen is weer vanzelf. Ik las dat Wim van der Donk als CDA-intellectueel, dat hij 2 boeken per week toch wel leest. Heeft u daar met uw programma, heeft u daar tijd voor? Daar maak ik tijd voor. Daar maakt u tijd voor. Ja, het is heel belangrijk om goed te blijven lezen. Het is ook mooi als je bij hem op de werkkamer bent. Dan zie je dus echt, dan ben je meer in een werkkamer. Hij is ook nog steeds professor uit. Dus ben je meer in de werkkamer van een professor dan van een commissaris. Hij heeft echt die boeken. En ook de boeken die, vanuit de Universiteit van Tilburg. Je waant je echt in een studeerkamer. En dat is echt hartstikke mooi. Het is heel belangrijk om dat te doen. Wij lezen heel veel stukken. En dat is ook heel belangrijk. Ik heb morgen ook weer zo'n pak voor de vergadering. Maar je moet, kijk, wij zijn als bestuurders verantwoordelijk om een verbinding te blijven maken met wat er echt aan de hand is in de samenleving en hoe we daar bestuurlijk op reageren. En dat gaat boven het Marzena-gehalte uit. Ja, nou, dat hoort er ook allemaal bij. Maar even om dat op die kampen terug te komen. Het is niet alleen in Brabant zo, hoor. Want we hebben ook als commissarissen onderling goed overleg. Gelderland bijvoorbeeld heeft een hele inspirerende aanpak gemaakt. Goede analyse van wat er met die recreatiepark aan de beurt is. Ook in Brabant hebben we er een paar. Fort Oranje is wel heel extreem, hè. En inderdaad, zoals collega De Pla zegt, mevrouw Poppen heeft er al jarenlang is daar bezig. Maar ook niet geholpen door de wetgeving. Je bent verplicht mensen in te schrijven. Ze mogen er niet wonen, maar er zitten een paar hele vervelende inconsistenties. Daar wordt er al aan gewerkt, maar dat duurt dan een paar jaar. En dit is wel een hele heftige, maar we hebben er meer. En dat komt inderdaad dat er een paar ondernemers zijn die zo'n camping hebben. Waar veel in geïnvesteerd moet worden. Er is geen opvolging. Dan lukt het soms niet. En dan ben je al heel gauw prooi van verkeerde mensen die daar komen. Het zijn hele schrijnende gevallen vaak. Gelukkig hebben we ook heel veel goed ondernemerschap. Proberen wij met de Rekrom ook nu te zeggen, dat is de branchevereniging van die club, kunnen we niet wat samen optrekken. Want ja, dit soort gevallen, daar moeten we niet te veel van hebben. Het is natuurlijk verschrikkelijk wat er gebeurt. Gaat het kabinet nu straks helpen om deze mensen aan nieuwe huisvesting? Ik denk niet dat het kabinet kan helpen waar het gaat over het geld. Maar uiteindelijk zullen we toch vanuit de regio, maar wel ondersteund. Want de mensen bij Fort Oranje komen uit heel Nederland. Dus we moeten ook gaan kijken hoe we mensen weer terug kunnen plaatsen naar de andere gemeente waar mensen vandaan komen. Het is natuurlijk ook, meneer Engel, dus niet, dit kunstje heeft hij al een keer eerder gedaan in Rotterdam. Ja. Heeft hij dat als huisjesmelk ook al een keer gedaan. Heeft hij het boel volledig laten verslonzen. Dezelfde maatschappelijke ellende georganiseerd. Daar is hij toen uitgekocht met de mededeling. Dus alle panden zijn gekocht van hem. En met de mededeling, u mag nooit meer in Rotterdam komen. En met dat geld heeft hij onder andere Fort Oranje gekocht. Ja. Is hij weer opnieuw gegaan. En heeft misschien ik vind het echt schrijnend om te zien hoe mensen, en dat begrijp ik ook, hè, mensen zijn in een afhankelijke positie, in een zorgzame positie. En die zien Engel, die ook nog gigantisch veel geld vaart, niks doet op die camping, helemaal de boel laat verslonzen.
Ja, laat ik zeggen dat ze denken dat meneer Engel hen helpt. Nee, meneer Engel helpt hen van de regen en de druk. Ja. De naam van de man brengt mensen op een dwaalspoor. Dus, hij is dat niet. Nee. Maar hij presenteert het alsof hij de dingen oplost die de gemeente over de schutting heeft gegooid. Als je daar dan gaat kijken, want ik ben er ook een paar keer nu geweest op die camping. Ja, je waant je echt in een film van heel veel jaar terug. In een wereld waarvan je echt denkt, dit kan niet in Nederland zijn. Dit kan niet op 2 kilometer van Breda. Dit is ergens heel ver weg als je dat ziet. En het is echt om je kapot te schamen. Dat heb ik een paar keer gezegd. En dus vind ik het heel terecht dat Leni Poppen het lef heeft om daar doorheen te breken. En dat betekent ook dat wij pal achter Leni Poppen moeten staan om dat een succes te laten zijn. Want je kunt als, als Nederland, als beschaafd land, niet accepteren wat daar allemaal gebeurt. We gaan dadelijk even naar de muziek toe. Dat zit ook een leuk verhaal, maar dat zal Desiree van Marmen dan zelf vertellen over het concert 24 augustus in de Grote Kerk. 24 augustus hebben we een concert De Vrede van Breda. En dat is een compositie die ik heb geschreven. Die wordt uitgevoerd door het Koninklijk Breda's Mannenkoor, projectkoor uit Etten-Leur. We hebben nog een jonge organist die een prachtige solo gaat spelen. En we hebben het trio Bestevaar, wat ook enkele stukken zal gaan uitvoeren. If wars were won by feasting and victory by song, or safety found in sleeping sound, how England would be strong. But honor and dominion are not maintained so, they're only got by sword and shot, and this the Dutchmen know. The monies that should feed us you spend on your delight. How can you then have sailor men to aid you in your fight? Our fish and cheese are rotten, which makes the scurvy grow. We cannot serve you if we starve, and this the Dutchmen know. And this the Dutchmen know, and this the Dutchmen know. Yeah.
need our warnings, nor court will pay our claims. Our king is born for the disport, to sell the very things. For now, the world of stout sails of naked Chatham show. We dare not meet him with our fleet, and this the Dutchman knows. Dit is heel knap dat Desiree deze teksten geschreven heeft op authentieke teksten. Hè? Dat krijg je straks nog iets te horen. Om even terug te gaan naar de brieven van de, of de brief namens alle commissarissen. Ik zei het niet helemaal goed, maar u geeft het. Nee, dat is helemaal geen brief. Wat er aan de hand is, is we hebben een nieuwe structuur van de politie gekregen, nationale politie. Ja. Commissarissen hebben daar nog een hele kleine rol in het toezicht. En in die rol is ons gevraagd om een bijdrage te leveren aan de evaluatie van die nationale politie. Dat gaat nu beginnen. Wim Kuiken leidt dat met een commissie. En die hebben ons als commissaris gevraagd, wil je input leveren? En we hebben dus een rapport laten maken, mede gevoed door de signalen die we uit het hele land hebben. En één elementje uit dat rapport, op pagina 27, waarin met name de collega's uit het noorden en het oosten hebben geklaagd over de zeer gebrekkige aanwezigheid van de politie op het platteland daar, is in de nationale media gekomen. En verder is het een uitgebreid genuanceerd rapport, waarin wij bijvoorbeeld ook laten zien hoe blij wij zijn met het feit dat die nationale politie beter dan vroeger in staat is om ons te helpen bij grootschalige inzet, bij aanpak van georganiseerde criminaliteit bijvoorbeeld. Dus het is inderdaad wat vertekend in de media gekomen. Dit is het. Het is dus een rapport als bijdrage aan de evaluatie die nu gaat lopen. En waar we proberen straks in een volgende doorontwikkelingsfase van de nationale politie, overigens uitstekend geleid door Erik Akerboom, een jongen die Brabant goed kent, echt een man van de politie van hart en nieren. Dus nou ja, in die context moet u dat zien. Het is een beetje groot in de media gekomen, maar goed, dat hoort ja, er wel. Ja, omdat dat ene aspect er uitgelicht ja. is, dat er geen politie op dat platteland is en dat ja. de misdaad daardoor dus welig tiert in ja. de bossen in. Maar nou, de causaliteit is natuurlijk wraakwaardig, want ook als er niet politie is, zouden die criminelen dat werk niet moeten doen. Maar het is wel zo dat wij in Brabant, maar daar zit eigenlijk nog een veel breder verhaal achter. Wij werken in die taskforce heel goed samen en ook onze buitendiensten, van waterschappen tot allerlei handhavers, samen sterk in het buitengebied, hebben wij in Brabant een hele nieuwe manier gevonden om daar op te treden en alert te zijn. Maar het is inderdaad wel een fors probleem. Wat is die betere manier dan? Nou, dat je bijvoorbeeld zegt, kijk, het feit dat je van het waterschap bent, wil niet zeggen dat als er zoiets gebeurt, dat je niet even elkaar kunt tippen. Staatsbosbeheer, de boswachters, de mensen van Brabants landschap, van natuurbeheer, we moeten het samen doen. Dus we moeten natuurlijk geen illusie hebben dat we dat absoluut kunnen bestrijden. Overigens is de volgende fase alweer, we hebben last van die dumpingen in de bossen. De volgende fase is dat ze auto's maken met tanks erin die ze s'nachts rond laten rijden als het regent. Dus we merken uit de analyse van rioolgegevens dat dat afval ook op andere plekken wordt geloosd. Maar de essentie is dat wij steeds slim samen tegen die lui moeten optreden die veel geld verdienen met foute handel. Het gaat al lang niet meer om soft, het gaat om pillen die over de hele wereld worden verhandeld. En dat is gewoon fout volk wat veel te veel geld verdient. En nou, ons met het probleem opzadelt. Absoluut. Begrepen. Liquidaties. Nee, het is geen fijn verhaal. Dat is toch niet zo'n klein verhaal? Nee. Bent u trouwens blij met de nationale politie? Ja. Ja? Ja, ik vind eerlijk gezegd dat er zijn natuurlijk altijd dingen, en daarom is zo'n evaluatie goed, dat je kijkt van wordt nu bereikt wat we toen met elkaar hebben afgesproken. Ik vind per saldo het uitstekend gaat. Er moet nog enorm veel gebeuren. Ik vind met name, ik heb met Erik Akerboom ook regelmatig contact op, er moeten meer mensen bij. We hebben te weinig, ook het OM, er moeten echt mensen bij. Maar het kan ook allemaal nog slimmer ingezet worden. Maar ik moet zeggen dat ik per saldo geloof dat, ik heb ook tegen Ivo Opstelter gezegd, het maakt me eigenlijk niet uit nationale of regio, als het maar een betere politie wordt, die slimmer kan opereren. Bijvoorbeeld, laat ik één voorbeeld doen, maar er wordt vaak gezegd meer blauw op straat, dat is op zich prima. Maar ik wil ook meer blauw achter de computer. Weet u dat meer mensen op dit moment slachtoffer worden van oplichting via internet dan van roof op straat? Dus de politie moet ook een beetje intelligent kunnen meebewegen met het criminaliteitsbeeld. En dat vraagt om een goed geleide organisatie met veel professionaliteit daarin. En ik denk dat de nationale
sociale principe saldo daar een groot pluspunt is. Ik kan het alleen maar bevestigen, hoor. Meen jullie dat nou echt? Ja, ik vind echt, het is een beetje, de nationale politie werkt, vind ik, veel beter. Als je gaat kijken ook hoe we nu regionaal kunnen samenwerken. Ook hoe bijvoorbeeld ook nationale eenheid ons helpt van tijd tot tijd met de aanpak van zware georganiseerde criminaliteit. Ik wil de spiegel ook wel eens tegen gemeenten zeggen die zeggen, vroeger was het allemaal beter. Het gaat nu over datgene wat u van de politie eigenlijk verwacht. Want als u zelf niet weet wat u van de politie verwacht, moet u niet bedenken dat de politie dan het wel voor u weet. En ik vind dat we veel te weinig als gemeente, en dan praat ik even over de gemeente, zelf kritisch zijn over hoe sturen wij eigenlijk de politie aan. Want die nationale politie maakt het ook heel goed mogelijk om ervoor te zorgen, wat zijn de prioriteiten in de stad Breda? Wat zijn de prioriteiten in het district Baronie? Wat zijn de prioriteiten in de eenheid West-Midden-Brabant en Zeeland? En natuurlijk, je kunt elkaar helpen. En het maakt het veel gemakkelijker. Als we een groot evenement hebben als Koningsdag in Tilburg dit keer, ja, dan leveren wij vanuit hier. Als de volgende keer er een groot happening zoals COC Quest hier in Breda is waar we van profiteren, levert dat weer bijdragers vanuit andere delen van het land. Het is vele malen beter en het grote voordeel is dat je nog steeds als burgemeester met de gemeenteraad kunt zeggen en wij hebben deze prioriteiten. Alleen ik constateer dat veel van mijn collega's die vraag helemaal niet stellen. Nee, maar je hoort toch uit de samenleving andere dingen dan... Wat hoort u dan? Nou, dat die computersystemen bij de politie niet goed op elkaar aangesloten zijn en dat helemaal nog niet werkt. Ja, maar dan is het soms ook goed om te beseffen dat deze discussie over die computersystemen losstaat van de nationale politie. Want toen we regionale politie hadden, ging de discussie over die computersystemen. Speelde ook al. Dus soms moet je op een gegeven moment in de gaten houden. Ja, een aantal dingen loopt ook niet bij de politie. Gaat alles perfect? Nee, absoluut niet. Maar de vraag is dat we nu te gemakkelijk soms kijken nadat de nationale politie dan een oorzaak is van al het falen van de politie. Terwijl we op een gegeven moment constateren dat een aantal van dat soort problemen zich ook in de situatie van voor de nationale politie zich al voordelen. Een van de constateringen in het rapport was dat we zien dat vroeger de burgemeesters wat automatischer in allerlei overlegcircuits werden betrokken. Dat je daar nu wat assertiever voor moet zijn als burgemeester. Ik vind dat overigens ook prima. Dus burgemeesters hebben ook een primaire verantwoordelijkheid om met die politie in contact te treden. En als ik een burgemeester spreek die zegt, ja, ze bellen me niet. Ja, dan zeg ik, bel zelf eens even. Hè. Ik bedoel, je bent zelf ook verantwoordelijk om die zaak goed in te richten. En natuurlijk zijn er bij elke grote reorganisatie in de aanloopjaren problemen. En die zijn er ook geweest en dat moet je ook niet ondersteunen. Daarom is zo'n evaluatie ook goed. Leg het erop op tafel, kom met de kritiek naar voren. Kijk daar goed naar, hou het goed bespreekbaar. En dan gaan we een volgende fase. En nogmaals, ik heb een groot vertrouwen in Erik Akerboom, die in Brabant veel gewerkt heeft. Hij was secretaris-generaal van Defensie, is teruggegaan naar de politie. En ik zie dat hij groot draagvlak heeft onder de mensen op de werkvloer. Het is een echte politieman in hart en nieren. Is dat de meneer van de politie die graag wil dat vrouwelijke agenten hoofddoekjes gaan dragen? Nee, maar volgens mij, er spelen een aantal discussies door elkaar. Even, dat is, even dat is een andere discussie. Dat is een Amsterdam. Ja, nee, dat is een ander punt. Maar in Amsterdam, kijk, in Amsterdam is de discussie geweest over, we hechten allemaal aan dat de politie, ook in een stad als Breda, verbonden blijft met de samenleving. Sterker nog, dat zeggen mensen dat ook een van de belangrijkste redenen is waarom bijvoorbeeld in Nederland de contacten tussen politie en de samenleving zo goed zijn. Dat we niet situaties hebben zoals in België, in Molenbeek of in Engeland, waar sommige gebieden eigenlijk helemaal los zijn komen staan van de politie. Het helpt dus ons ook in staat om bijvoorbeeld waar het gaat over radicalisering, vroegtijdig signalen te hebben en daar. Dus die verbinding tussen samenleving en politie is heel erg belangrijk. De discussie die toen gegaan is, daar hoort ook bij een afspiegeling of na te denken over hoe is die politie dan samengesteld. Daar zegt iedereen dat het ook terecht is dat je goed nadenkt over hoe kun je ervoor zorgen dat vrouwen minderheden ook een belangrijke positie bij de politie kunnen krijgen. En toen is in Amsterdam de vraag geopperd, is het dan verstandig om na te denken over het verbod wat wij kennen om religieuze uitingen bij de politie om dat los te laten, ja of nee. Dat was een discussie die in Amsterdam gevoerd is. Daar heeft Erik Akerboom overigens van gezegd, de baas van de nationale politie moeten we niet doen, want de neutraliteit van de politie is heel erg belangrijk. Alleen ik vind het wel goed dat die vraag van tijd tot tijd gesteld wordt. Even ook vanuit welk antwoord er ook moet komen. Maar als het feit dat we in Nederland een dusdanig gepolariseerde positie hebben, dat we geen vragen meer mogen stellen,
en mensen die dat met betrokkenheid doen, ja, dan wordt het wel heel erg lastig. En kijk ook even naar Engeland. Neem maar even de vraag, want kijk naar Engeland. Een land waarin de politie het volstrekt normaal is dat er op een gegeven moment daar wel mogelijkheden voor zijn om dat te doen. Ik zeg niet dat het ideaal is, dus het is niet iets wat volledig... En Engeland is nou niet het land waar je zo over kunt zeggen van daar... Laat zeggen, nee, maar daar zijn de problemen ook wel een stuk groter. Nee, ik vraag mij alleen af, kom je dan niet aan de scheiding tussen kerk en staat? Maar dat is terecht. Maar dat is, die discussie moet gevoerd, die discussie mag gevoerd worden. En ik ben er zelf, even als je mij persoonlijk vraagt, vind ik het ook, die scheiding tussen kerk en staat, een heel groot ding. En de onafhankelijkheid en neutraliteit van de overheid vind ik heel, heel principieel. Alleen ik vind het wel goed als mensen zeggen, ja, luister, we zien dat sommige groepen door bepaalde voorwaarden misschien weinig in de politie zitten. Hoe kun je dat oplossen? Dat we het stellen van de vraag niet gelijk via geen stel en dumpert tot op de bodem afbreken. Dus ik vind het goed dat dat soort vragen gesteld worden. Dat is natuurlijk op het ogenblik een heel groot probleem. Dat als je kijkt naar of het is links en rechts en mensen luisteren heel slecht naar... Er kan bijna geen behoorlijk debat gevoerd meer worden in Nederland. Tenminste, dat vind ik zorgelijk. Ja, ik ben nu het boek aan het... Het boek heet Tijd van Woede. En ik vind het heel... Ik ben op de helft, maar het inspireert me nu al enorm. En waar een hele analyse wordt gemaakt waarom we allemaal zo boos zijn. En dat beperkt zich niet tot alleen de... Het zit overal in die samenleving. Dat ontevreden, onbehagen, dat komt voort uit een diepgevoelde onzekerheid over de vraag hoe het met die samenleving verder gaat. Er is ook nogal wat aan het veranderen. Ja. En dat wat Paul terecht zegt, dat opgewonden sfeertje in die samenleving, gaat ons dus niet helpen daarbij. Dus het is even goed analyseren van wat er nou eigenlijk aan de hand is. En er zitten heel veel mensen die denken, nou ja, weet je... Een paar van die lui die hebben het allemaal goed, die profiteren van die globalisering. En wij dan blijven niet achter. Dus, maar dat zit ook achter bijvoorbeeld veel van de terroristen. Als je goed naar de persoonsprofielen van die mensen kijkt, dat zijn een beetje allemaal losers eigenlijk. Die de weg kwijtgeraakt zijn, geradicaliseerd zijn. Die compleet, als je zoiets doet, dan is er dus niet iets in orde. Hè? Dat is volstrekt hel. Hoe komt dat nou? Nou, ik denk eerlijk gezegd dat we daar een hele grote opdracht met elkaar hebben om eens even te investeren in een maatschappelijk klimaat. Waarin we het woord tolerantie weer met hoofdletters gaan schrijven. Dat is niet alleen maar het feit dat ik goed vind dat jij wat anders vindt. Maar dat je ook echt investeert in elkaar. En dat je dat tolereren is het dragen van het verschil. Dat jouw andere opinie, jouw fundamenteel anders kijken, ook wel eens bij mijzelf tot vragen zou kunnen leiden. Dat is het diepe beginsel van tolerantie. Nou, dat zijn we een beetje kwijtgeraakt. Vroeger hadden we een samenleving waarin we in zuilen of in verbanden met elkaar spreken. We zijn een beetje verkorreld geraakt. Paul heeft dat van de week in een Netflixisering of zo. Verbalkanisering. We hebben de verkorreling al een tijdje. Ja. Ik bedoel, we hebben daar inderdaad in de tijd in de jaren 90 onderzoek naar gedaan. Van wat betekent nou die digitalisering voor politieke en bestuurlijke verhoudingen? En het heeft toch iets gedaan met de samenleving. Dat we te veel in kleine groepjes zijn. En ik heb voor studenten wel eens het beeld gebruikt. Als je een grote bol pakt met drie grote keien erin, dan kun je behoorlijk kantelen zonder dat het uit de hand loopt. Een bak met kiezels, als je die draait, dan is het tipping point veel eerder en ben je controle kwijt. En in onze samenlevingen is er iets aan de hand waarbij het vermogen tot verbinden, het vermogen naar elkaar luisteren, is echt ernstig onder druk gekomen. En daar zit een diepe grondlaag die we goed met elkaar moeten analyseren. En we moeten ook investeren in verbinding met die mensen. Want er zijn... De Monsieur de Korte zei het heel mooi laatst. Die zei, je moet de vragen van de populisten buitengewoon serieus nemen. Hun antwoorden zijn vaak niet van een overdenderende kwaliteit. Maar de vragen die worden gesteld, moeten we niet arrogant van tafel vegen. Nee, zeker niet. Want ik ben nog een product en dan komen we steeds even op de Partij van de Arbeid. Want daar was u ook mee in het nieuws. U heeft een analyse gemaakt omdat ze zo ontzettend verloren hebben. Zegt u maar even waarom u dacht, wat eigenlijk uw analyse was, wat we moeten gaan doen. U had het toen daarin over die netflexisering, dat iedereen in zijn eigen bubbel zit. Ja, en... Maar wat vindt u ervan dat een groep van de samenleving die echt niet mee kan doen aan deze globalisering, die in de achterstandswijken zitten en
die denken, die maatschappij is niet van ons. Want wij kunnen niet als wereldburgers meedoen en over de aarde. Wij zijn hier. En dat bedoelt u waarschijnlijk met dat je die mensen serieus moet nemen. Absoluut. En dacht u nou niet dat nou het allermakkelijkste zou kunnen? Want de Partij van de Arbeid was vroeger... Ik ben een voortbrengsel van het bildungsideaal van de Partij van de Arbeid. Zou dat nou niet het beste door onderwijs kunnen? En daar gaat het op het ogenblik... Helemaal de verkeerde kant mee op. Maar ik zag dat u dat heel belangrijk vindt, las ik, onderwijs. Onderwijs, ja zeker. Ja. Nee, ik las toevallig vanmorgen nog een artikeltje over Finland. Ik was er onlangs. Die hebben hun hele onderwijssysteem echt radicaal veranderd. Iets wat mij enorm inspireert. Want ik denk inderdaad dat wij het systeem misschien eens wat moeten durven te veranderen. Maar ook daar geld investeren. Ik geloof dat er van de week een staking is van de juffrouwen en de meesters van de basisschool. Ik schaam mij wel eens als ik zie wat wij daar aan salarissen, aan infrastructuur... Ik ken ook de goede voorbeelden. Ik was vorige week nog in Roosendaal, of afgelopen week, in het Da Vinci College. Prachtige school voor VMBO. Echt toppers van leerlingen die me daar rondleiden. Een meisje dat techniek studeert. Dus ik wil ook daar weer niet alleen maar de mopperkont uithangen. Maar ik denk wel dat je als samenleving... daar ligt de basis voor alles in dat onderwijs. En dat mag wel eens wat meer gezegd worden. Zeker. U hebt er ook wat mee. Bildung is inderdaad ook zorgen dat mensen breder worden gevormd... dan alleen maar in wat technisch competent mogelijk is. Je moet ook burgers vormen. En dus in een samenleving waarin Paul terecht zegt... dat we elkaar steeds minder ontmoeten. Hè? Dus het idee dat je na je 12e afscheid neemt... van mensen die je verder in je leven niet meer tegenkomt... Dat is natuurlijk niet goed. Ja, we hebben 2,5 miljoen functioneel analfabeten in het land. Het wordt steeds meer. Dus je moet zorgen dat iedereen kan leren lezen, schrijven, rekenen. Dat was het bildungsideaal van de Partij van de Arbeid. En daar zijn ze heel jarenlang, vlak na de oorlog, was daar heel goed degelijk onderwijs. En de Partij van de Arbeid... Ja, Theodor Holman noemde uw analyse nu lauwe pis met ranja. En had het over die netflexisering. Hij zei, en dat zeg ik niet uit haat tegen de Partij van de Arbeid, want hij was ook in zo'n gezin opgebracht. En hij geloofde, hij zag niets in uw analyse. Ja, dat mag. Ja. Daarbij, Maar er zijn was er heel veel... Kritiek, wat vindt u daarop? Wat vindt u daarvan? Het is, laat ik zo zeggen, het is niet het orakel van Breda dat iets zegt over de Partij van Arbeid. Ik heb gewoon proberen op basis van heel veel gesprekken die er zijn geweest en initiatieven die er zijn geweest na de aanleiding van de verkiezingsnederlaag, een beetje te voelen en op te schrijven wat er binnen de Partij van Arbeid leeft. En ik heb meneer Holman heel erg hoog, maar ik heb de rapportage niet geschreven over meneer Holman. Want meneer Holman... natuurlijk niet. Nee, maar meneer Holman heeft namelijk op een gegeven moment langzaam maar zeker een aversie tegen de Partij van Arbeid opgebouwd. En ik denk van ja, zelfs als we zeggen wat de Partij van Arbeid ook doet in de ogen van meneer Holman. Dat is een voorbeeld van de Netflixisering. Hij luistert niet eens meer naar de Partij van Arbeid, omdat het de afzender is. En dat zie je ook aan de andere kant, omdat de afzender verdacht is. Luister je niet meer naar datgene wat er wordt gezegd. Ik zie het in mijn eigen partij ook. Sommige vragen of sommige stellingen die worden gedaan, die worden beoordeeld op basis van de afkomst. En niet op basis van hetgene wat iemand eigenlijk zegt. Ik had laatst een discussie met mensen in de Partij van Arbeid Rotterdam. Het ging over je houdt in Nederland van wie je mag houden. Dat bepaal je in Nederland zelf al. Dat was een campagne die in Rotterdam vanuit het college opgezet was. Juist tegen onderdrukking en voor emancipatie. De Partij van Arbeid had er een aarzelende houding in, omdat het afkomstig was van Leven Rotterdam. Ik zeg, jongens, maar dat is toch niet het ding? Laat het nou eens een keer af zijn. Dat zie ik dus ook als je gaat kijken, en dat bedoel ik ook een klein beetje met de informatiebubbels waarin we leven. Mensen letten helemaal niet meer op wat ze schrijven, wat er daadwerkelijk wordt gezegd. Men kijkt naar de afzender en op basis van de afzender wordt beoordeeld of men er positief of negatief over is. Overigens is dat ook iets wat al lange tijd bestond, hè? Want... ik ken ook eens een studie waarin Wiegel en Nel tegenover elkaar stonden. Ja. En ze vertelden elkaars verhaal. En toen werd gevraagd wie heeft het beste verhaal. De Partij van de Arbeid bleef trouw aan het verhaal van Nel. Ook al was het de input van Wiegel en bij de VVD-kiezerschool hetzelfde. Alleen je ziet dat de afgelopen jaren is dat heel snel opgekomen. Omdat ook door de informatietechnologie die we hebben, men in staat is om voortdurend het eigen nieuws te maken, het eigen nieuws te creëren.
En in feite eigenlijk langzaam maar zeker muren te bouwen, waardoor men eventueel ander nieuws, wat we dan gelijk fake nieuws noemen, laat ik zeggen, feiten eigenlijk te bagatelliseren en men daar doof voor te worden. En als je dat maar te vaak doet, dan ben je geen samenleving meer die naar elkaar luistert, maar ben je gewoon bezig met je eigen lijk en stel je ook geen vragen meer. En een samenleving die zich geen vragen stelt, als je jezelf als kind geen vragen meer stelt, kom je als kind niet vooruit. Dat weet iedereen. Maar... En als je dus als samenleving geen vragen meer durft te stellen, omdat je daarom voortdurend zeker bent van je eigen gelijk, dan kom je als samenleving ook niet meer vooruit. Maar burgemeester, was het verstandig om zelf die analyse als Partij van de Arbeid te maken en dat niet eens door een buitenstaander te laten doen? Ja, dat kan, maar ja. Ja. Ja, maar even terug naar Sona. De analyse is door de buitenstaander al gedaan. We zijn volgens mij van... We zitten allemaal in onze eigen bubbel. Ja, maar, en luisteren niet meer naar elkaar. Dat is eigenlijk het verhaal. Maar we zijn van 38 naar 9 zetels gegaan. Dus volgens mij is de analyse van buiten dat er iets aan de hand is. Dus is wel logisch. En dus gaat het erom. Van, dus we doen het op een manier waar we juist heel open zijn en open zijn om proberen op te halen. Ja. Ik vraag u ook af, hè, even, want u kunt u baseren, ik ben hoe kritische vraag stellen, u kunt zich baseren op hetgeen wat u in de tekst heeft en in de media heeft gelezen. Maar de vraag is dan, wat heeft u nou zelf dan gelezen en wat vindt u dan van de analyse? En dat vind ik in de situatie, dat zeg ik ook tegen heel veel mensen die op een gegeven moment zeggen, vraag dan ook heel vaak aan mensen die dan reageren. En wat vindt u dan zelf eigenlijk, in plaats van nou te reageren op datgene wat in de media heeft gelezen, waar u één punt uitpakt, om dan voor ze op een gegeven moment daar een discussie over te voeren. Want dan wordt het namelijk op een gegeven moment ook lastig om een gesprek met elkaar te zijn. Interesseren in de ander betekent ook je informeren in de ander en verdiepen in de maar ander. Maar het woord netflexisering, ik vind het een mooi woord trouwens, je zou zeggen, ik dacht dat Netflix, ik kijk niet, want dan denk ik dat ik misschien de hele dag zou... Kijk, dat kan ik me niet voorloven. Maar dat verbindt mensen. Niet. Nou ja, nee, dat verbindt hele... Kijk, wat Netflix doet, die maken een analyse van jouw kijkgedrag. Ja. En op basis daarvan krijg jij voorgesteld op het algoritme wat jij waarschijnlijk belangstelling voor hebt. En dat is precies het punt. Dus ook in de algoritme en de digitalisering zit een idee van openheid, maar het is eigenlijk een heel erg gesloten systeempje. Jouw Facebookpagina, jouw Twitteraccounts, die bedienen jou op jouw mate. Dat is even terug naar wat er aan de hand is. De politiek is mediapolitiek geworden. En de dramaturgie van het hele politieke systeem is enorm gemediatiseerd. De media hebben nog maar één model en dat is gedoe en gedonder. Dat is wat ze groot maakt en waar ze hun geld mee verdienen. Vroeger had een krant nog een zekere worldview. En kon je daarop zien, nou ja, ze kijken zo naar de wereld. Tegenwoordig is het vooral zorgen dat je omzet maakt. Want het gaat heel slecht met de traditionele media. En de zogenaamde sociale media die floreren. Even terug naar gisteren was ik in Luiksgestel. Dat heeft niks met media te maken daar, de politiek. Dat zijn mensen die met elkaar werken om die samenleving op te bouwen. Na die verschrikkelijke ramp vindt men elkaar snel. En die traditionele gemeenschappen, die zijn heel veerkrachtig. Maar dat hoor je, dat zit in een ander systeem. Dus ik heb wel eens moeite om niet schizofreen te worden. Als ik de media lees en me in dat systeem moet ophouden. En ik ben intussen in Brabant in de bedrijven, in de dorpen, in de gemeenten. Dan zie ik een samenleving die veel meer aankan. En het fenomeen van dat je van 38 naar 9 gaat, dat is niet alleen voor een partij individueel van belang, dat is de nieuwe politieke werkelijkheid blijkbaar. Wij zijn wispelturig geworden, omdat we zo onzeker zijn en elke week wat anders willen vinden. We zijn minder stevig en lange termijn georiënteerd. We zijn afgeleid door de korte termijn. En de media jagen dat aan. En wij moeten als bestuurders juist een tegenwicht geven. Zeggen, jongens, nou even rustig blijven. En daar moet je wel vertrouwen voor krijgen. We zijn ook angstig om op een gegeven moment dan die vragen te stellen. Kijk even, Wim heeft in de discussie over de aanpak van de asielzoekers ook wat kritiek gekregen. Nou, op het moment dat je gelijk bij de eerste de beste kritiek, die dan in een bepaalde informatiebubbel voortdurend wordt herhaald, dan denkt van, wij moeten gaan, moeten het weer aan gaan passen. Maar ja, dat is een van de moeilijke dossiers. Ja, maar ik ben ook in gesprek gegaan met de mensen. Ik had in het provinciehuis die bijeenkomst en ik weet nog dat ik vond de beveiliging goed. Daar gaat de politie over, daar ga je niet over. Ik dacht, jongen, dat is wel heel fors. En natuurlijk, er zijn mensen die heel onaangenaam zijn, die foto's van je op internet zetten. Dan moet je verder ook... En ik zeg niet dat niks met je doet als bestuurder. Hè? Want het is heel vervelend. En met name voor je vrouw en kinderen denk je af en toe, nou mensen, je moest het weten. Maar ik ben ook met die mensen in gesprek gegaan die op die tribune heel boos waren. En ik heb ook wel gehoord waarom dat soms was. En dat begrijp ik ook. Ik heb begrip voor mensen die zeggen, luister eens commissaris, ik wil al 5 jaar in mijn dorp gaan wonen.
En nu kan het ineens wel. En ik wil ook opgroeien waar mijn ouders... Natuurlijk, daar moet je het fatsoenlijke gesprek over aangaan. En ook eerlijk zijn wat wel en niet kan. Maar ik ben ook eerlijk geweest naar al die anderen die zeiden... Ik heb het een beetje gezegd, jongens, als je naar Brabant kijkt... Hè, wat wij aankunnen. Ik zie gewoon nu, ook bij de ondernemers die mij enorm gesteund hebben... die zeggen, die arbeidsmarkt, we hebben alles wat beweegt in Brabant nodig op die arbeidsmarkt. Kunnen we een beetje relaxed doen over dat probleem... in plaats van alleen maar stemming te maken, zonder de zorgen weg te drukken? Want die zijn er ook, zie ik, dat er eigenlijk heel veel successen gevierd zijn... met fantastische opnames. Er zijn ook grote problemen. Nou, benoem die, ja. Ben daar ook eerlijk over, dus geen roze verhalen, alsjeblieft. En nou, ja, authentiek, lange termijn georiënteerd besturen... dat is volgens mij het enige wat je kunt doen... om tegen die korte adem en heigerige korte termijn oriëntatie... maar dat moet je wel durven en doen. En dat is meer nodig. We zijn al bijna aan het eind van het programma gekomen. Ik wil toch met jullie heel positief eindigen... want als het aan deze twee bestuurders ligt... dan moet het haast wel goed komen. Eén vraag nog. Heeft u nog contact met het CDA... vragen ze u wel nu met het nieuwe kabinet om raad? Ik ben nooit zo'n partijtijger geweest, dus ik heb daar geen contact over. Dat heb ik ook niet nodig om mijn werk hier goed te kunnen doen. Nee. Mag ik u danken voor die 10 jaar? Ik heb straks nog een klein cadeautje voor u, dat zal ik straks aan u geven. En Paul, de Partij van de Arbeid, is het verstandig van Lodewijk als je dat hij zegt... ik ga niet in dit kabinet zitten? Lodewijk Asscher is een heel verstandig mens, dus als hij daar goed over nagedacht heeft, ik denk dat de verkiezingsuitslag een duidelijke verkiezingsuitslag was. En dat is een verkiezingsuitslag waarin mensen hebben gezegd, de partijen over rechts, die hebben een duidelijke mandaat gekregen. Laten we eerst proberen om over rechts te kijken of er een regering kan worden geformeerd. Dus ik vind het heel logisch dat Lodewijk Asscher heeft gezegd, ik geef de vloer eerst in ieder geval aan... bijvoorbeeld de formatiepoging die nu wordt onderzocht, of de formatiepoging die nu wordt ondernomen met de ChristenUnie. Ja, en als het echt niet anders kan, kijk, Nederland moet wel geregeerd worden. Het moest een kort antwoord zijn, hè? Want ja. ik wil ook nog even zeggen, u bent ruim twee jaar burgemeester van Breda. Ik denk dat je helemaal ingeburgerd bent. Nou ja. En vertel nou eens even iets waar je ontzettend trots, wat is je grootste trots? Want ik waar je trots op bent. Nou, dat ik al 3 keer bij jou ben mogen komen. Dat is... in die korte tijd. Maar ook heel veel dank dat je het elke maand hebt gedaan. En juist ook elke maand, de interessante gesprekken. Want volgens mij is het juist... En dat meen ik even serieus ook terugkomen. Laat met elkaar in gesprek blijven komen. Ja. En laten we nou voorkomen dat we te snel elkaar blijven, elkaar niet meer zien en niet meer spreken. Ben geïnteresseerd in de ander, stel vragen in plaats van durend antwoorden. Ja, maar dat vind ik ook zo leuk. Dat vind ik ook leuk om dat te doen. En daarom vind ik het zo belangrijk dat je dat altijd hebt gedaan en daarvoor heel veel waardering. Waar ben ik trots op in de stad? Trots op de stad. Op Tiësto ook, hè? Op Tiësto, natuurlijk. Op Feyenoord? Nee, niet op Feyenoord. Nee, op NAC. Ja, ja. Ja, NAC. Sorry. Daar ben ik trots op als je ziet wat dat teweeg brengt in een stad. En als ik zie, hoeveel positieve energie dat oplevert... en hoe iedereen dat van links naar rechts doet. En geweldig. Ik vind het ook prachtig dat mensen het lef hebben gehad. Loes van Beuzenkom is daar wel het symbool voor. Om te zeggen, een stad als Breda heeft een nieuw station nodig. En dat kan zoveel mooie dingen betekenen voor... het beste gebouw, hè? Het beste gebouw. Maar als die trein gaat rijden, zorgen we er ook echt voor. En die trein gaat rijden in het begin komend jaar. Dan gaat het echt lukken om... Ja, die trein, dat moest. Dan hadden we de vorige keer afgesproken. Dus ja, die trein... dat is jammer. Maar nee. Blijf je best doen. Die trein gaat er komen. Ik blijf het volgen. Okay. Met de ondernemers. Het laatste woord nog even voor u. Voor de commissaris. Waar bent u nou heel trots op? Op Brabant. Ja. Want in Brabant gaat het licht nooit uit. Nee, sterker nog, we laten maar het iemand landen, zei maar... de snelwegen wel. S'avonds ja, het gaat best goed en we hebben het, denk ik... er is nog enorm veel te doen, infrastructuur. Maar ik nogmaals dank, want u bent toch een beetje de Sonja Barend van Breda, begrijp ik. En het feit dat je nog eens langer zo door kunt spreken is heel goed. Dank je wel. Dank u wel. Dan gaan we nog één keer naar de muziek. Ja. Ik weet niet of we dat vroeger, of we zo'n lied over de vrede van Breda, over Michiel de Ruiter, die daar een belangrijke rol in heeft gespeeld, of dat nog wel zou mogen van
Volgens mij maakt het al fijn. Ja, nou, dat... Maar even, ook daarvoor geldt soort van dat je op een gegeven moment... De geschiedenis gewoon is de geschiedenis geweest. Ja, maar leer daar, en ga daarover in gesprek en ga daar ook niet weer te politiek correct over doen. Maar ben wel bewust van het feit dat die geschiedenis een bepaalde lading heeft. Maar juist op basis daarvan, blijf met elkaar in gesprek alsjeblieft. Ja. En voorkom dat je, laat ik zeggen, het allemaal weet totdat je doodgaat. Nou, ik bedank jullie, want voor de commissaris was het ook de tweede keer dat wij elkaar ontmoeten. Ja. Toen het Polenstandpunt kwam toen landelijk in het nieuws. Dus jammer, maar fantastisch dat jullie er waren. Afkondigen. Dit was hem dan, de allerlaatste. Ik ben heel dankbaar dat ik precies na 10 jaar in de gelegenheid gesteld ben om dit programma te mogen maken en te presenteren. Eerst 7 jaar met mijn collega Yvonne Ton en 3 jaar alleen. Ik kijk terug op een prachtige tijd en ik heb ontzettend... met heel veel liefde dit programma gemaakt. Met weinig middelen, maar het is altijd gelukt. Maar in de eerste plaats gaat natuurlijk mijn speciale dank uit naar Café Oncle Jean. En vooral naar Bart, de eigenaar, en de bedrijfsleiders Rudy Fens en Reka Margot. Want zij hebben mij gesponsord, anders had ik dit programma absoluut niet kan maken. Ik vind dat ik in de mooiste ruimte van heel Breda heb gezeten. Dus daar bedank ik ze hartelijk voor. En dan natuurlijk de mensen met wie ik gewerkt heb. Dat zijn de mensen van het geluid. Jan Waterman, de beste van Breda. Jarenlang in het Café Theater gewerkt. De cameramannen Frans van der Laan, Bart van Peer. De Griem, Joke van Peer. En, dat zeg ik heel onaarbiedig, de manages van alles, stage manager, hoe het er hier uitzag, Ellen Holling en Gerda Meijer. En dan natuurlijk als laatste het trouwe publiek, de gasten. Al die tijd, al die 10 jaar, denk ik dat er bijna nooit iemand is geweest die nee heeft gezegd. Maar ik ben een aanhouder, ik heb veel moeten bellen. Maar ik kreeg ze allemaal of ik ging ze opzoeken. Als ik wist dat ze ergens en het publiek wat hier zit, en sommige mensen zijn heel veel geweest. Lieve mensen, allemaal hartelijk, hartelijk dank. Ik wens u voor nu, misschien zien we elkaar ooit nog, maar ik wens u voor nu dan nog een hele mooie zondag. En wie weet,
Dag allemaal. Bedankt voor het kijken.